Johannes 484 voor zijn preferentschap. Ik zei het, we hebben een paar nakomelingen onder het zadel. Sportelite in 3 disciplines. Zoon van Johannes, stal Brandsma, Diederik B. Hier onder het zadel met Monique van der Meij. Diederik loopt set, 2 dressuur. Prachtige scores. We hadden het sportpredicaat in het mennen en in de dressuur. En afgelopen jaar ook in het tuigen. Sportelite dus. Gronings kampioen L1, M1, M2. Nederlands kampioen bij de Friese paarden. Diederik geselecteerd voor de finale van de Horses to Fly competitie in mennen en dressuur. Jimte Okkema. Hier met een mooie aanspanning in de baan gekomen. Berno van de Herdershoeve, model Sport AAA. Mary van de Widi Herder, die dus afgelopen jaar model werd. Supermooi. Monsterscore behaalde van 95 punten in haar IBOP mennen. Ook in de dressuur kreeg ze een triple A score. Nakomelingen van de preferentenhengst. Dames en heren, daar is hij dan. Prachtig moment. This is again the moment. Preferent verklaard. Johannes 484. Hier hebben we de navolg. Hengst onder nummer 514 Oud. Goedgekeurd op nakomelingen. Met als vader van de goedgekeurde zoon Rutger 546. En Johannes heeft nog een tweede goedgekeurde zoon. Fouke 520. En daar is hij. En dan gaan we, dames en heren, een geweldig applaus geven. Allerhoogste bereikt. Nu al. Door Johannes 484. Zoon van Janne 454 uit de merrie Femke van Detgem van Opke 266 gefokt bij de heer Bakker in Detgem. Eigenarenstal Okkema en de vriendin Poot. Die willen we natuurlijk bij deze huldiging graag binnen hebben. Want dit is een speciaal moment. De kinderen hier erbij van Johannes 484. Stal Brandsma, Diederik B. Met Monique van der Meij. Jimte Okkema. Met Berno van de Herdershoeve. En dan de hengst Auwert 514. Ja, voorzitter treedt naar voren, dames en heren. Vorig jaar was het al bijna zover. En nu is het dan overduidelijk met maar liefst 1010 preferente punten. Preferent Johannes 484. Preferent Sportelite Triple A. Met eigenaren Agen-Marie Okkema, Jan en John Boot en fokker Johannes Bakker. Een stempelhengst, een paradepaardje van stal de Mersken, de kampioenenmaker. Luister en Huiver, 8 modelmerries, 137 stermerries, een sterpercentage van 67%. 23 kroonmerries, 62 sterhengsten, 18 sportpaarden, 1 sportelite en 23 triple A paarden. En daar blijft het vast niet bij. Komt ongetwijfeld nog veel meer. Johannes is 14 jaar. Zelfs sportelite in 3 disciplines. En heeft er nog zin in, zoals u dat hebt kunnen zien. De hengstenkeuring werd hij in 2015 al algeheel kampioen. Reservekampioen in 21, 22 en vorig jaar kampioen oude hengsten. En ja, afgelopen jaar paard van het jaar. Mooi moment, dames en heren. En u ziet dus wat een karakter die hengst heeft. Wat is dit mooi. Het moment van de preferente hengst. Johannes 484 en de hele familie Okkema die staat daarbij. En natuurlijk ook de fokker. Dit is dan een bijzonder moment. Agen. Ja, Bert, dankjewel. Ik wil op deze plaats graag alle fokkers van
Johannes bedanken. Door jullie inzet is de hengst preferent. Johannes is een van de hoogst verwante hengsten. En hengst met weinig trammeland. Dus ik zou zeggen, blijf gewoon met de beste hengsten dekken. Dan zie je wat het resultaat is. Dankjewel. Preferent Johannes 484. Met een aantal nakomelingen in de baan. Zijn voorzitter, dames en heren, Frank Fokkens, heeft hulde gebracht. En daar is het plaatje wat ertoe doet. Prachtige deken, Johannes 484, preferent. Met die mensen daarachter, Fokker Johannes Bakker, met Jan en John Boot, met Aag en Marie Kokkema en de familie erbij. Dit is mooi. Ja, de nakomelingen van de hengst zullen zich zo dadelijk nog één keer laten zien, want die hebben maar kort even in beweging gezien. Albert 514, zoon van Johannes Fouke 520, de huistaars uit Afrika. Maar hier 3 prachtige nakomelingen van de Kersverse preferente Johannes 484. Ja, en dan gaan we natuurlijk een eerronde eraan vastlopen. Johannes 484, preferent. De nakomelingen mogen erachteraan. Dames en heren, ik denk dat we nog even gaan staan. Want dit is een geweldig moment. Het allerhoogste, het preferentschap voor Johannes. Johannes 484. Fenomenaal, Johannes 484, preferent, hier met een aantal nakomelingen.